Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De activiteiten van de Girobank worden langzaam afgewikkeld. Gisteren kregen klanten te horen dat ze zo snel mogelijk hun bankrekening leeg moeten maken. Vanaf 1 september is het namelijk niet meer mogelijk om online te bankieren en vanaf 15 september zal de bankpas niet meer werken. Dat betekent dat klanten ergens anders een bankrekening moeten starten om op die manier hun betalingen te kunnen doen en geld te kunnen ontvangen. Extra sprak gisteren met de SVB. Directeur Philip Martens voorziet geen problemen met de betaling van de pensioenen aan mensen die nu nog een bankrekening bij de Girobank hebben. Volgens hem zal het pensioen voor de maand augustus gewoon op die bankrekening worden gestort. Daarna moeten de mensen een bankrekening hebben bij een andere bank en kunnen ze daar hun pensioen op ontvangen. De Girobank laat weten dat het proces van afwikkeling van de bankrekeningen al veel eerder was aangekondigd en roept mensen op om actie te ondernemen. Agua y corriente es esencial para nos vida diario. Y pues en Aqualectra ta honra de por sirvi y de contribuir al bienestar duradero de nuestra comunidad. Nos que llamamos danki para cumplir carga siempre con nos. Y que otra manera para mostrar nuestra gratitud ofreciendo una compensación. O por seguir registrar y aplicar tranquil via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800-0135. Muntu nos te contribui na mio Curaçao. Het Openbaar Ministerie heeft de First Caribbean Curaçao voorgesteld een boete te betalen van 200.000 gulden om op die manier strafrechtelijke vervolging te voorkomen. De bank heeft dat aangenomen en betaalt de boete. Dat meldt de Extra vandaag. Het gaat om een zaak waarbij in 2015 1 miljoen gulden op een bankrekening was gestort, maar dat geld stond onder toezicht van het Openbaar Ministerie. Toch heeft de bank, zo bleek in 2020, het geld uitbetaald aan die persoon. Dat had de bank niet mogen doen en daarom hebben ze nu een boete gekregen. Het Algemeen Nederlands Persbureau, ANP, meldde gisteren dat 39 militairen van de Nederlandse landmacht op Curaçao positief zijn getest op het coronavirus. De ANP heeft dit nieuws van Defensie gekregen. Het gaat om militairen van de compagnie in de West die militaire bijstand geven aan civiele autoriteiten. De besmette militairen zijn geïsoleerd op de marinebasis Parera. De rest van de compagnie is in quarantaine gegaan om verdere verspreiding tegen te gaan. Leden van het multidisciplinaire team hebben gisteren een bezoek gebracht aan jongeren die dagelijks juice verkopen op de kruising van de Presidente Romulo Betancourt Boulevard en de Gaia Gutierrez en Gerardina. Volgens de leden van het multidisciplinaire team zijn de jongeren goed bezig met de verkoop van de juice, maar hebben ze wat tips gegeven over hoe ze hun werk zo veilig mogelijk kunnen doen.
Ook is hen aangeraden een prijslijst op te hangen, zodat automobilisten precies weten hoeveel ze moeten betalen en de verkoop nog sneller kan verlopen. De politie in Otrabanda kreeg gisteren een melding van 2 mannen die een accu aan het stelen waren aan de Brionweg. Toen de politie een kijkje kwam nemen, reden de mannen weg in een witte pick-up. Later lieten ze die auto achter en waren ze zelf weggerend. De politie onderzocht de wagen en bijna alle spullen die in de pick-up zaten blijken gestolen te zijn, onder andere gasflessen. Onderzocht wordt of de wagen zelf ook gestolen is. Van de mannen ontbreekt nog elk spoor. De Extra heeft vandaag foto's van een berg afval die is achtergelaten op de plaza Helmin Magno Wiels aan de Wageningenstraat in Steenrijk. Het lijkt erop dat onbekenden een snack hebben schoongemaakt en de vuilnis gewoon op straat hebben achtergelaten. Triest is dat de berg afval net ligt naast het bord waarop Helmin Wiels wordt herdacht. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers.